Woensdag 24 december, kerstavond. Johannes 1, vers 5. Het licht schijnt in de duisternis, en de duisternis heeft niet in haar macht gekregen. Mogen deze advent jou stilmaken, vol hoop, vreugde, vrede en liefde. Zodat je met kerst niet alleen een verhaal viert, maar een nabijheid beleeft. Welke duisternis in jouw leven heeft vandaag behoefte aan het licht dat sterker is dan alles wat je overschaduwt? Heer Jezus, je bent het licht dat in de duisternis schijnt. In deze adventstijd vragen wij, verlicht ons hart, open ons ogen voor uw nabijheid en maak ons ontvankelijk voor uw hoop. Kom in onze onrust, onze vreugde, onze zorgen en onze verlangen. Laat uw licht sterker zijn dan alles wat ons neerdrukt. Zegen ons met vrede. Amen.